Die rat die gaat naar buiten. Dit is een van de twee methodes die het wetenschap gebruikt om de muskusratten te vangen. Jonken de klem broeken muskusrattenvangers ik wil voeken. Maar in voeken kunnen wel 10 muskusratten vangen worden. Vooral in het verliezen weer dat een effectieve methode. Er staan op dit site nog 14.000 voeken in Friesland. Maar omdat er heel iets minder muskusratten binnen, wil het wetenschap het tal voeken maar de helft weer ombrengen. Ook omdat er minder ratten zijn, blijven de ratten meer in hun territorium zitten. Dus gaan ze minder trekken, dus ga je minder vangen in fuiken. En daardoor moet je ze gaan opzoeken. 15 jaar geleden waren er nog 100.000 muskusratten in Friesland. Nou binnen dat zo'n 9.000. Daarom wil het wetenschap meer klemmenbroeken in steed van voeken. Ik verneemt het wetenschap een grote maatschappelijke druk om minder kooien te broeken. Maatschappelijk worden mensen zich veel bewuster van wat zich afspeelt. En vanuit die maatschappelijke bewustwording heb je allerlei groeperingen die opkomen voor allerlei zaken. En een van is de dierenbescherming. Dit is beestvriendelijker. In een fuik verdrinken ze. Nou ja, dat verdrinken dat duurt even een tijdje. En hier is in één klap is gewoon over. In heel Nederland neemt het tal muskusratten af. Nevens het wetenschap komt dat omdat de muskusrattenvangers de laatste jaren goed haar werk dienen hebben. Het betekent dat de bestrijding van muskusratten oors aanpakt worden kan. De proef houdt in dat we in 13 gebieden in Friesland de proef doen. In 4 gebieden zetten we meer uren in om te kijken of je daarmee de populatie beter kunt wegvangen. En daardoor minder dieren hoeft te doden op termijn. Een ander deel doen we niks, doen we het zoals we het nu doen. En weer een ander deel van die proef gaat over dat we met minder uren kijken wat de rattenpopulatie doet. En op die manier kunnen onderzoeken van welke manier van bestrijden het meest effectief is. In Ter Kappelen gebeurt het al van een pad. Hier in dit gebied, de Ter Kappelen-Pollen, waren een paar jaar geleden nog 4 rattenvangers die hier de ratten vingen. We zijn nu inmiddels terug naar 2 rattenvangers en we gaan misschien wel naar 1. En de mensen die dan vrijkomen, dus de vangers die niet meer ingezet worden hier, die worden op plekken ingezet waar het wel nodig is. Bijvoorbeeld de Brandenmeer of de Rottergemeente. De proef door het 3 jaar.